No, chino. Maar bisabu kon je hopi wasabi de kosaki. Je neke wasabi. Dat doe je hoor. Hey Wendy hier. Met Lucretia. Ja. Nee, ik heb niet naar die propaganda gezien. Ik heb gekeken, maar ik ben diep verdriet. Je hebt het niet goed gedaan hoor. Nee, die accent. Ik heb je gezegd, kom bij me, hè. 1, 2, 3 lessen. Dan leer je. Maar nee, je bent dom verstand, zie je? Nee. Kijk, het is moeilijk om in mijn huid te kruipen. Ik weet het. Huh? Ik weet, we zijn vriendinnen van altijd, van de geest. Ik weet het. Mijn kakkerlakkenstroop. Ja, gaan we nog naar Thailand? Ja, dan kan ik met die mensen praten, je weet zelf. Aha.